Ja, en tamislo over jo karriere. Blamma hoezo? E vi ho kanla, så bouwen me begalve om tuduko. Amandio. Davant den frigassa. De populacional så vill man veta que neum porque så vill några Europa det kan man då det är. A precis el pevase que uso så vet que corret e museos. Et puis, vous voulez vous asseoir alors? Kan lo so. Oui, oui. Skepel hoor, enfin, penalik zo die zal me staan. En ik was aan nego, en zo werd die wel onthoog qua, je wil zo. En dan io io antau io non gatti so da secolo da pevarugen, na io dronti a peu près, bet ik bo le on 10 en een déplacé die si veske gewoon voor ne. Ik va bien, je weet je en Algérie, je président de la section des anciens de FM. E dat cosa mi hanno conto di tu da mi rabatten, non hai gatto a front, il giusto. E prima non volene dica da io e penna un'associazione usai, was a cosa vedi già decorazione usai, ma una na roa che le sue da luna due che di si ben merite dei e vis-à-vis la Legion d'Honneur le sue be da for spiu che man argonerien che bepsar tu da allora hoe gaan we gebouwen. Anta cosa di umane, zo leden die se bet roa de Legion d'Honneur hier, ook maar die waren trola toch. Zet u allemaal decide daar, ja, ben een nog de wand nu. E we het decor dat takos. Ja, meer takos meer in gemonderburg meer benoos om geweest roa die waren gehad allemaal zet u die keer over bilu takos. Ergear we greden taming merna que tem da in decoración de Algeria. Goede manejo ni greder pesen no necessar over burg drebe do rein. Zet u goed behandeld door wij goed. Aromatium in ro. Aga ben pedera we hoele penaudo decora tanto corte Legion d'Honneur. Zet u bon, allez, champagne warandao, la cognou, la bepsar tout. Allez, d'accord, ban champagne, perché non so quando trausi taganeo. Oh, è arrivato. Ah, ja, così si fica in die kring. Waar gaan daar hoe dat we hun kring. Zet u van de champagne. Down naar wissel. Ah, maar bien dan de goud. Hey, d'accord. Komt dit daar om? Haar pees aan de begeer, een ronde op het waar front. Qui c'est le chemin des dames du Hugo, un frigasse de luna du, da qui pogelle de m'échapper. Oh, wie aan muske kalsers misschien met star west kan komen gedro moet het doen. Oh ja, wel nog weer wat. Oh ja, ba een groot raad heeft om kan transferen. Gado vascu, buenten varo haska hebben gegoede, se velo venna visui. Met munition je manget genemui agare forza denna. Bremano sensitar som tro en de kos. Quando quelle vai in crede dove edifici amma creda e non deja casa da una hora co alle baionetto cano ager meer de hantul hoe memo suave va dit pesadini una ledan unche questa non curende me a vare un varman ai altri ma tosteadino oh ja men oh ja mira non che Agustin e Graham Braga is ganet oh ta cosa e di che te curioso da necres moze herri bepsar trou ja men nicke nu oh men amma di la hochi o ngai nou, ook is